Dames en heren. Ja, die is eigenlijk groot. Hoe groot heel ongeveer? Groot. Ja, wat noem je groot? Breda Nu. Je weet het meteen. Afgelopen zondag was de 125ste verjaardag van de Bredase Postzegelclub. Zij vierden dit met een evenement in ontmoetingscentrum De Vlieren. Onze vereniging is de oudste vereniging van Nederland. En bestaat op dit moment gewoon 125 jaar, dus het is heel lang. We hebben sinds 2 jaar zijn we eraan begonnen. En in die tijd is ook onze oude voorzitter overleden, helaas. Dus hij heeft wel aangezet tot, maar niet kunnen afmaken. Dat vonden we heel erg jammer. Ik heb hem op zijn sterfbed beloofd dat ik er een mooi feest zou van maken. En dat is ook gebeurd. We hebben een heel mooi boek uitgebracht, 125 jaar jubileum. En een mooie postzegelreeks. We hebben heel veel mensen, goede mensen, geen handelaren. Maar gewoon dat het een leuk feestje zou worden. En dat is ook gelukt. Ja. Nou, wat bent u allemaal aan het doen vandaag, meneer? Ik ben vandaag postzegels aan het bekijken hier. Die mevrouw die heeft postzegels hier en die heb ik nodig. Ik ga eerst in de catalogus kijken of dat het echte zegels zijn die ik wel heb. Ja. Dan ga ik in de computer even nakijken of dat ik ze ook echt heb, ja of nee. En als ik ze heb, dan leg ik ze apart om te kopen. En wat is nou zo leuk aan het verzamelen van postzegels? Ja, wat is nou zo leuk? Ik heb het van mijn vader eigenlijk meegekregen. Die verzamelde en op een gegeven moment dan krijg je interesse voor bepaalde dingen. Mm-hmm. Net als met sport. Ik ben altijd sportman geweest. En dus het eerste wat je verzamelde was het postzegels. Was in het begin nog heel, heel weinig natuurlijk. Ja. Zelfs wereldwijd. Maar ja, van lieverlee komt er steeds meer. Ja, en van het een komt het ander. Het jammer is dat jongens van jullie leeftijd geen lid willen worden. Want daar zitten we om verlegen. Jonge mensen, het zijn meestal oudere mensen die verzamelen. Maar we zoeken jonge mensen die dus interesse hebben. Het is leerzaam, het is aardrijkskunde, het is geschiedenis. En het is een hele leuke hobby. Dus ik beveel het iedereen aan. En dat is mijn rol ook een beetje bij Filatron. Het promoten en het verzamelen van postzegels door jonge mensen. Breda Nu. Je weet het meteen.